Ja, oké. Zo. Doe maar voorzichtig. We weten nu eigenlijk bijna alles van de show. Hoe de show is bedacht, hoe het podium eruit ziet, de special effects. Maar hoe zit het met de kleding? Ik vroeg het aan Head of Styling, Diek. Hey Diek. Hey. Hey, Head of Styling. Ja. En voor iedereen die niet weet wat dat is, in 5 Ja. woorden of minder. Nou, mand. Kaas, krasp. Diek, jij bent Head of Styling voor het Songfestival. En mensen denken dan gelijk aan ontwerper, maar het is veel meer dan dat. Ja, in dit geval hebben wij alles ontworpen voor de interval, opening en slotacts. Dus dat betekent voor de solisten, maar ook voor alle dansers daaromheen. En voor de hosts heb ik samen met de vaste stylist van de host en de host zelf de ontwerpers gekozen die hun prachtige looks hebben gemaakt. Dus het is, en de host is meer het juiste talent linken aan de juiste persoon. Ja. En voor alle interval acts was het ook meer je eigen visie en creativiteit van sketch tot en met het Precies. uiteindelijk product. Daar hebben wij het van begin tot eind helemaal ontworpen voor de solisten, maar ook voor de 40 dansers die daar steeds omheen zijn. Dus vandaar dat die aantallen zo snel oplopen, want het zijn toch al 7 grote acts keer 40 dansers. Nou, dan zit je al aan 280 looks en dan komen daarbij nog alle looks van de solisten. En, Heb je ook backup looks voor het geval iets gebeurt of iets doet? Ja, op een gegeven moment hebben we erover nagedacht van moeten we backup looks en toen dachten we eigenlijk dwing je daarmee af dat het misgaat. Dus we moeten gewoon zorgen dat als er iets stuk gaat, dan repareren we dat. We gaan niet überhaupt het zaadje planten dat er überhaupt een andere jurk nog aan kan. Want bijvoorbeeld in de jurk van Davina, daar zit 500 uur handwerk. Heb jij een favoriete stuk? Ja, Of een look? van mijn looks waar we heel trots op zijn is die van Davina Michel. Die hangt toevallig hier ook achter je. Maar zoals je ziet, we hebben hier duizenden stukjes abalone shell. Dat is een speciale schelpsoort uit Nieuw-Zeeland. Power of Water. Zij is echt een soort van zeenimf die uit het water is geboren. En Davina is natuurlijk zo geweldig en enthousiast en springerig. Dus ik ben de hele tijd als het gaat zitten in de jurk. Want als ze 1 keer gaat zitten, dan is het klaar. Dan weet ik, dan moet er misschien toch een backup jurk. Oh, maar je kan ook niet verder toiletteren of wat dan ook. Het is gewoon jurk aan, jurk uit. Ja, precies. Jurk aan, optreden, jurk uit. En voor de host, die hebben ook zelf stylisten. Ja. Zou je ook wat meer kunnen vertellen over die samenwerking daar? Ja, zeker. Nou, de hosts die hebben zelf geweldige persoonlijke stylisten. Kelly Huisman voor Chantal, Naho voor Etcilia, Marja Bennebroek voor Nicky en Fanny Kieft voor Jan. En zij zijn supergoed in zorgen dat de host zich op en top prachtig voelt. En zijn heel goed in het bewaken van de pracht van de host. Dus bijvoorbeeld heel concreet met Nicky en Marja voor de eerste halve finale. Zou je op basis van die jurk wat meer kunnen vertellen over de timeline van zo'n ontwerp? Ja, nou voor de eerste halve finale heeft Nicky een jurk van David Laporte aan. David is tevens ook de ontwerper die voor alle 3 de dames een jurk heeft gemaakt. En dat heeft hij waanzinnig gedaan. Nou, in het geval van Nicky was ze meteen helemaal verkocht. Hebben we nog lekker zitten kijken naar welke kleur het precies moest gaan worden. En is het uiteindelijk deze prachtige diep donkerblauw geworden die als daar het licht op valt een soort heel mooi kobaltblauw wordt. En alle schitteringen van iedere stagelamp wel vangt. Willen jullie een geheimpje? Elke jurk heeft een knipoog naar de transvlag. Dan wordt het zoek ze op. Mijn naam is Douwe de Boer en ik ben headontwerper bij Martin. Eigenlijk heb ik alle looks samen met Diek ontwikkeld en ontworpen. Voor alle 40 dansers hebben we de ontwerpen gemaakt. En voor de artiesten die in de opening, slot en interval acts optreden hebben we dat ook gedaan. Uitdaging, ja, tijd denk ik. Het is altijd te weinig tijd. Dus ik denk dat dat uiteindelijk altijd de grootste uitdaging zal blijven. Maar voor Davina Michel hebben we, zoals Diek al eerder vertelde, iets heel moois gemaakt. En ik heb toch ook wel voor Glennis Grace er heel veel tijd en energie in gestopt. Dus dat is ook wel echt een van mijn favorieten. Ja, ik denk dat de details zitten in het geheel. Dat het misschien juist niet opvalt. Of dat het juist wel opvalt, maar dat het zo mooi samenmengt met de stage, het licht. En dat dat hetgene is waar iedereen gewoon op moet gaan letten. Deze looks hier achter ons zijn ook best bijzonder. Ja, daar zit wel een experimentje in. Jij dacht, kom, ik doe nu iets nieuws. Ja.
Ja, eigenlijk werd helemaal aan het begin door de regisseurs en mij gevraagd van wat is nou het allermeest Eurovision wat je op het gebied van styling kan bedenken. En toen ben ik gaan nadenken en toen bedacht ik me dat eigenlijk een reveal look wel heel erg Eurovision is. Denk aan de rock waar op een gegeven moment allemaal dansers onder vandaan kwamen. Denk aan solisten die een grote jurk aan hebben die opeens door 2 dansers van eraf gerukt wordt en er komt een soort glitter catsuit onder vandaan. Ja. Toen dacht ik, dat is altijd van groot naar klein. Hoe kunnen wij van klein naar groot werken? Want dat is wat mij betreft nog verrassender. En dit is groot. En dit is groot. Want dit is de na. Dit is de na, inderdaad. Dus ik ben eigenlijk heel grappig geïnspireerd door van die opgooitentjes die je op zo'n festival de Lowlands, gebruikt. Ja, precies. En dan daar eigenlijk laat staan dat niemand weet hoe ze ingeklapt moeten worden. Krijg jij ze ingeklapt? Ik krijg ze ingeklapt, maar het heeft wel een zekere tutorial nodig. Ja, oké, doe maar voorzichtig. Ja, ik kan wel laten zien. Het klapt zo en dan vervolgens zo in. En als je hem dan loslaat... Wacht even. Zo. En dat dan met alle 3. And where would we be without them? Here are your hosts for this evening. En zo komen de 4 presentatoren op. Daar zijn ze. And Nicky. Is er ook een klein detail waarvan je denkt van als kijker, als je daar moet je op letten of dit moet je zien? Nou, ik denk dat je sowieso alles wat we nu hebben besproken, dat je best wel goed moet opletten in de show. Omdat er natuurlijk zoveel bombarie is. En dan hoop ik dat, dat je het opvangt. Zoals je zelf net ook zei, dit moment is 2 seconden kush en dan ben je weer weg. Dus omdat er zoveel bedacht en ontworpen is voor dit hele spektakel, is er voor ieder individueel stuk gewoon die 1,5 seconde. Gebruik en dan ga je weer door. Eurovision tent als jij de look. Nee. Ik doe het je niet na. Nou. Ik ben heel blij dat jij head of styling bent. Ik ben blij dat jij het presenteert. Dankjewel voor het kijken en laat onder weten welke outfit je het leukst vond. Zorgen wij dat het bij Diek aankomt. Joejoe!